Actie! Jan? Ja, ik ben al begonnen. Wer mag schön? In de camera. Eén op mij. Ja, actie! Beste mensen, een nieuwe ster TV. Ja. Hoe je dat? Piekenvel. Mooi zo. Ster TV. Nou, ik ben Joop Obama. Van de muziek, zeg maar. Joop Obama en de president. Heel alweer zo'n alsjeblieft. Het is vast van alles. Wat voor scène gaan we vandaag filmen? Ik ben achterna zitten door een killer. En dan, dan ga ik daar. Ja. Hoe vond je het gaan vandaag? Ja, best. Ja, Vond je het een beetje leuk? Ja, hartstikke leuk. Ja. Wat was je favoriete gedeelte van de dag? Dat maar die van de boord af, zeg maar. Dat wie het mooiste, denk ik. I believe I can fly. Oh, ik zeg koude voeten, jongens. Ik ben een blauw. Ja. Er staat nog één scène die we nog moeten filmen. Wat vind je daarvan? Wat gaat er gebeuren? Nou, net zo leuk. Nee? Maar dat is shame nog wel. Somebody call 911. Shawty fire burning on the dance floor. Whoa. Ja? En it's a rap! It's a rap. Goeie dames en heren. Elke tiertje jong, dan ging ik even naar Van der Meulen metaal. Want daar trainen wij even met de hoen. Ik ben er even met Sjouke Kooistraf van Freezing K9. En ik ga Bouke dan even mee. Maar Bouke ook even leuk speuren, even een leuk spultje. Dat vindt er hartstikke leuk. Maar Bouke maakt van de film echt nog wat leren. De leerste hoe natuurlijk altijd dat er net onder riem loeken mij. Maar in dit geval met Bouke dus even heel agressief in een riem heen. Natuurlijk is Bouke net agressief, maar zo moet het wel liedje. Dat gaan we zo zien. Je kan zien hoe blij dat Bouke is om zijn kameraden weg te zien. Op deze locatie komen Bouke zijn werkdriften maximaal tot uiting. En hij doet eigenlijk alles voor de bal. Ze hebben Bouke geleerd om te blaffen op commando. En als hij dat goed genoeg doet, dan krijgt hij zijn beloning. De bal. Zo mensen, dat weer nog even een lekkere training weer. En mooi dat je weer even mij zeggen naar Ster TV.